Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noorderwien. Willem de Vries. Kom verder. Welkom in de winter. Omroep Friesland. Dit is Noorderwien. Goeie en welkom bij Noorderwien. Joert we mij in je gast onder de tafel vanuit het Omroep Friesland Café. En als je hier een echte muziekman nemen kan, dan is mijn gast Joert wel. Hij is dirigent, muzikant, maar bovenal muziekliefhebber. Intussen kan ik kennelijk onderscheiden. Ik praat Joert met Seert Verbeek. Mooi dan er binnen. Welkom. Ja, dankjewel Willem. Dankjewel. Ja. Nou, best. Maar net rustiger als vroeger, hè. Echt net. Nee. Zeg je het vaak, hè? Ja, wat rustiger. Maar je kan er net in één keer uit een hele druk bestaan waar stilzitten in. En met name net in het vak wat ik dan altijd denk, zie ik maar zeggen. Hè? Muziek en nog eens een keer muziek. Ja, muziek en nou ja, wat in een samenleving nog wat oren dingen vanzelf, omdat je er nog wat meer tijd voor hebt. Dus dat is wel mooi. Ja. Nou, dus mijn gezinsleven heb ik net altijd geweldig bij gedijt en dat is nou wat een orenverhaal, zeg ik maar zeggen. Hè? Ja, dat is wat gunstiger geworden. Dat is wat gunstiger geworden, ja. Dat is wat gunstiger geworden. Nee, ja. alleen wel zeggen, de muziek is vaak jongs en weekends, hè? Precies, ja, dat is het. Met hè. de korpsen denk ik vaak Troddewieken. Ja, Troddewieken en de repetitie om vanzelf. En ja, die weekend die winnen eigenlijk voor een heel groot pad hebben we die bezetmaakse repetities en concerten en je hebt het nog maar zo, ja. Zie je dat de grote droom die uitkwam? Ja, je bedaart erin en dan gaat het zo. Zeg maar, als je alles wat je met enthousiasme doet, zag je dat eigenlijk vroeger wees. Ik ken natuurlijk wel voorbeelden. Nou ja, in Friesland, de grote promotor van die blaasmuziek, dat is Pieper Bakker, daar heb ik een hele hoop mee werken. Hij is een goede bomen, hè? Ja, hij heeft een heel goede boom in mijn hand, ja, inderdaad. Ja. Dat weet dan wel, we hebben prachtige dingen dient. In de tijd een heel groot Rabo-festival. Ik weet net, dat we dan hier in 81 van de vorige eeuw, tot hier in 92. Nou, toen weer echt nog. Hoe ik zeg, dus die blaascultuur, dat werd toch echt nog heel algemeen. En Pieper Bakker, ja, dat werd toch een man van initiatieven, maar van mijn name initiatieven. Hè? En hij weer zakelijk goed onder de rug. Hij zei van ja, waarom doet die Rabobank alleen de sponsoring van een hoop sport? Dat zou toch ik voor uw sector kennen? Dus hij maakt een heel plan, hij ervoor en zeg maar zeggen. Dus toen hebben wij een festival eruit, gemeentelijk. Het weer een verre herindeling. En in elke gemeente hebben wij een productie. Maar 200 deelnemers aan koren en muziekverenigingen. En dus we hier per gemeente hebben we ongeveer elke keer een 800 man publiek uit zijn gemeente waren. Dat is voor die Rabo natuurlijk best wel een motivatie om daar een goede sponsoring in te zetten. Een goede PR maar. Ja, dat is geweldig. Maar dat kostte natuurlijk wel een astronomisch bedrag. Of tenminste, nu zeker een astronomisch bedrag. Maar dat was een probleem. Ze hadden het Jilton bij de Scootshielerij en bij wat sportbeoefening. Wat natuurlijk van u net hoeden hier. Maar goed, ze zeggen wel het belang van die cultuur. En ze hier hebben ze dat in. Dat is geweldig. Dat is heel leuk. Dus je daar ergens in. En ja, zo gaat het dan. En ik moet eerlijk zeggen, ik net zo goed keuzes maken, Willem. Ik kon je een keuze maken. Rups je nooit genoeg? Nee, dat weet, hè. Dus het ene wil leuk. Ik wil dat en ik wil dat. Ja. En eigenlijk kan je je beter bij één ding bemoeien. Maar ja, het weer al wel gerelateerd, zeg ik maar zeggen. Dus, wie er hier ooit in om jou dit daar wordt leerd om nee te zitten? Of best door schande? Tenmin, zeg ik maar zeggen. Je ging natuurlijk zelf meer het initiatief nemen moeten. Maar ja, je bedaar je daarin en dat is in je maalstroom. En dan zit je daarin uiteindelijk.
Hè? En krijg je goed, dan zat ik nou popmuzici en instrumentalisten op een goede manier bezig zeg. Ja, dat is een drive, een innerlijke drive. En die heb ik nooit van mezelf stoppen kennen. En nou ja, zag ik het aan. Even gevoelsmiddag, wat organiseren, dirigeren, spelen. Ja. Hoe verhoren die treien dat in de holle van het CRVB ongeveer? Nou ja, wat zit erop in? Ja, nou, op dit moment is het natuurlijk organiseren en musiceren, zeg ik maar zeggen. Hè? Dus maar die muziekvereniging. Maar vooral ik organiseren, zeg ik maar zeggen. Joh, een idee. En dat probeer je maar de lobby, maar die en mijn netwerk, dat is natuurlijk zal ik ze maar gaan, dat is uitgebreid worden. Nou, je mag aardig mij eruit, ze staan zo. Ja. Ja, nee, maar zo zit het, hè. Dus om die blaasmuziek ik gewoon altijd een beetje in de markt te zetten. Dus, maar het is mooi, ging zat die beroepsorkest dat ik doe, dus die doen maar goede artiesten, daar hebben we goede argumenten van maken. En zei jij op het podium te komen, zeg maar zeggen. Net gewoon, kregen ze dat vroeger in het dorp gebeurde weer, dat het, even een jongetje, maar dat moet een beetje onklaard worden. En dan, nou ja, zo wie dat dus maar die Rabo's weer dat ik zag, dat weer echt. Dat we heel goed trotacht al hier. En dat had wel een grote inspiratie van. Maar is het de muzikant CRVB die dit soort dingen al je doet? Of viel het oors? De ideeën, dat komt wel van een heel groot pad bij mij. Daar giet dus een hele hoop tijd in zitten. Omdat er te denken zit, nou jongens, daar bel je wat om je heen. En dan zeg maar, daar werk je dus een idee uit. Maar het had wel ooit geweest. Ja. Ik had een hoop spelen vroeger. En nou zeg maar, dat jongetje, werd het nog straks mee hebben, dat we dus een koperquintet. He? En dat heet dus dat we in het begin dat we instrumentaal, ik ben een hoop instrumentaal bezig geweest. Ik ben koperblazer van professie. En wij gingen vroeger dat vond ik geweldig om in zijn koperquintet te spelen. Ik ga in het Fries koperquintet spelen, Hora Decima, dat weer een van de eerste koperquintetten eigenlijk die dat onder de opletten kwam. Daar heel wat mensen die daar navolgingen in. Hè. En dat ding van stukken speel je hem dan vooral? Ja, nou dat weer echt specifiek repertoire. En daar zit mensen niet van het Fries orkest, het vroeger Fries orkest. Dirk Loudenbach, Jan Halterop speelde trompet. Gusto Meij speelde tuba. Hè, dus de meesten uit die wereld, zeg maar zeggen. Dus Jan de Haan. Dus dat wie me eigenlijk een beetje. De naam, hè? Ja. Nou, dus dat wie eigenlijk in het begin, dat vond ik geweldig om te doen. En dat wie eigenlijk mijn begin een beetje, zeg maar, dat vond ik geweldig. Nou ja, dat wie eigenlijk een beetje wat een exponent van mijn instrumentale dingen. Ik heb een hoop remplaceerd in het NNO en het Fries Orkest vroeger. En het Kelders. En ik ga ze maar terug, ik moet zeggen. Maar dan... Je HCV zegt, daar kan je u tegen. Nou ja, dat is het dan krijg. Hè. Op zich moment moet je dan een keuze maken. En ja, ik zit onder de muziekschool van Snits. En daar zit dus Wieberen Valkema, misschien is die naam, dat wie dus een van mijn grote inspirators, dat wie mijn eerste leraar ik. Dus dus die is ooit een keer als koperblazer beginnen toen die squallen, dat wie de eerste. En ja, toen groeide hem dat wat boven de hollen, want ja, al die blaasmuziek had dan een enorme vlucht in de jaren 60, 70 van de vorige eeuw. Ja, wie dat bloeiperiode? Nou, ik weet niet dat het is later natuurlijk wel beter worden, maar het omzwengelen van het hele verhaal, maar die muziekschool, dat we toen. En ik ben een van zijn leerlingen en ik zit in het tweede tredier van het conservatorium. Nou, dus we hebben heb ik 40 volle leerlingen. Nou, ik ook maar, maar ik zei, ik heb dat helemaal net ontdekt, want af en toe mooi spelen bij een orkest of en ik zit in het koperquintet en wordt het wat niet dit. Doe ik wel even het zien hoe ik het van. Nou, ik kan natuurlijk een patiënt omhand dat ik mijn eigen dingen wat betel ik hoor. Maar zij is eigenlijk een beetje begonnen, zeg maar zeggen. En dat het later, ik heb mijn hele leven om diezelfde squallen.
Daar hoef je net trots op te wezen vanzelf. Want misschien is het wel een gebrek aan initiatief dat je zegt van nee, maar ik moet eens even naar de oors. Nou ja, dat heel eerlijk zijn, want ik lees natuurlijk je verhaal een beetje in grond. Ja. Ik denk, Ja. hij is wel gewoon vast en dat had altijd twee kanten. Ja. Nou ja, maar het Het loyaal en vertrouwd. Ja. En aan de andere kant. Ja. Ja. Maar het weer wel fluctueren. Ja, want ik vond het wel leuk om eens een keer ergens oors te zien. Ik heb een schof gelezen om de methodiek om het conservatorium van Grijns bijvoorbeeld. En ik heb een schof gelezen onder de muziekschool van Drachten. En ik ben een schofje in Den Helder onder de muziekschool bezig geweest. Want daar hier een vereniging zit. Nou ja, ik vond die opleiding net geweldig. Ik zou er moet even wat bloed in. Misschien kan wij er eens even nog helemaal zijn muziekschooldirecteur zit. Nou, Verbeek al heel leuk en aardig. Maar als je het zo goed weet, dan kom je hier maar nooit te lezen. Ja. Zo, oh. Nou, best. Dus ze daar ik overal wat, ik moet zeggen. Ja. In Alkmaar heb ik een schof geweest. En nou ja, zag ik het wat, Ja. ik moet zeggen. Maar toch, dat centrale plak. Ja, steeds. Dat, Steeds. ja, daar heb ik altijd ban en goede collega's, een prachtig stel docenten. Dus dat vond ik geweldig om daar maar te werken. Dus daar ben ik aan al die blunt, ik maar zeggen. Nou, Ja, mooi man. prachtig. Muziek. Draai met tussen product. Lustest een product. Ja, Of is het toch heel wat druk douane met het organiseren? En dat nee. Ik wil eens lekker rustig even om je heen. Ja, nee, maar ik luister een hoop muziek, maar dat veroordeelt dan op zeker moment. Hè. Vroeger dan weer het alleen nog maar koper en maar het instrument weet ik maar bezig weer. Maar en ging de waai, dan ging je oren toch, je eerder toch wat oorsteen. Nou, en dus een hoop symfonische muziek. Maar ik een hoop jazz. Miles Davis en ik een hoop vocalisten, zeg ik maar zeggen. Popmuziek. Nou ja, hele horen ding. Ik zit nog wat in de Franse chansons. Mijn vrouw die vindt dat leuk. Ik dan de leiding van het programma. Wat Matthijs van Nieuwkerk, ja, dat is nou wat ongelukkig misschien. Maar Ja, maar het programma is mooi. het programma is mooi. Ja, dus ja. ik zal er niks van zeggen. Dus, maar nee, prachtig. Nee, een hoop. Dus ik luister wel een hoop muziek. Even naar de jazz. Wat zei je, Miles Davis? Dat... Ja, Miles Davis, maar ik een hoop vocalisten, ja. Ik een hoop vocalisten, divers. En ja, van alles en nog wat eigenlijk. Hè? Maar ik een hoop jazz. Hè? En de ouderwetse jazz, Oscar Peterson, dat soort dingen, zeg maar zeggen. Miles Davis, diverse saxofonisten, zo. Kist hij normaal naar luisteren? Of best intussen Xavier dat ze er helemaal technisch nooit nemen? Nou ja, bepaalde dingen, dat vind ik dan echt wel mooi om dat uit te voegen. Zeg maar zeggen. Ja, dat kan ik me dat- voorstellen. dat- Hey, hoe doen ze dat? Ja. Wat gebeurt hier? Ja. En nou ja, mijn jongens die ben ik altijd met muziek bezig geweest en zo. Dan hebben we daar wel hele verhalen, als ik maar zeggen. Die spelen beter toetsen dan ik, volle beter zelfs. Maar zeg maar zeggen, nou hard jong, moest eens even luisteren, dat en dat. Dus dan hebben we het daarover en dat is wel erg mooi. Vind ik wel erg mooi. Ja. We gaan even muziek draaien. Waar hier wij ook mee? Wat het verhaal van dat snoemer? Tambourine. hè? Tambourine, dat zijn al die arrangementen van Koper Quintet. En dit is dan London Brass Barok. Vroeger hier is dat ben wel een beetje de onstichters eigenlijk. Dat weer het Philip Jones Brass Ensemble. En dat weer eigenlijk toch wel een beetje een openbaring. Die maken een hele goede instrumentatie van symfonische dingen en spelen dat op een weergaloze manier. Nou, er is dit dan een exponent van die London Brass. We zijn daar een paar keer geweest, maar dat Koperquintet, dat Fries Koperquintet, zeg maar zeggen, in Lincoln, laat ik me net verzinnen, in Lincoln. Dus dat was daar zo'n summer school. En ik kwam uit heel Europa, kwamen die koperblazers daar, maar allerhande ensembles. En Is de blaascultuur in Engeland enigszins te vergelijken met wat we hier... Friesland, Nederland, of niet? Of is Friesland maar die korpsen, dat hele dwarpse... ja, Is dat echt heel uniek of just dat overal wel? nou, in Engeland wie natuurlijk al een braasbandcultuur. Hè? Dat wie natuurlijk, dat is een beetje de baker, maar denk ik van al die koperblazers wist derde. En dat sting, in die tijd sting dat echt wel op een heger pijl. Ja, maar de proto-Frieske orkesten
composities uit Engeland wel. Ja. spelen, hè? Ja, precies. Maar name de braasbandcultuur is natuurlijk daar hoogstaand. Nog Hè? steeds? Ja, nog steeds. Hè, hier hebben we het wat lietser, want ja, de jeugd die is net meer zo fanatiek op het gebied van de blaasmuziek. Ik ben dat je de zo'n muziekvereniging en ik. Vroeger wie dat eigenlijk maar gewoon. Dat we een van de dingen, die dingen op zijn dorp, weer zo'n muziekvereniging. Ja, je gaat alleen naar het voetbal en naar de blazen. Ja, maar fanfare, hè? dat is wat uit, hè? Ja. Dat is wat uit. Van beide trouwens, ja, voor de sportverenigingen, maar ik voor de muziek. Nee, die verrakseling denk ik is bij iedereen hetzelfde. Ja, Al die dat- verenigingen tenminste. Ja. Misschien zit er wat meer keuze, dus misschien toch ik hoor dingen. Het is net meer dat die voetbalvereniging uiteindelijk. Maar het is geen automatisme meer. Nee, het is geen automatisme meer. En dat je hebt ook mij de bugel en de trompet. Ja, dat is maar die blaasmuziek is dat ik zeg. Maar fijn dat we het dus doen nog wel zo, zeg ik maar zeggen. En dat is wat verloren. Begin aan muziek van het Stedelijk Muziekkorps. Leuk? Maar dan. Leuk? Wat is het verhaal hiervan? Is dat Malagueña, Willem? Ja, ik dacht ik al. Hè? Ja, dat is wel. Daar zit mijn vriend in en daar kan ik eigenlijk wat moeilijk afscheid van nemen, want daar ben ik onderhand al meer dan 20 jaar. En vroeger ben ik daar een periode geweest, maar ja, dat is gewoon dat bij die stad, ik weet je, daar speelt een hoop vrienden van mij in en dat is gewoon vreselijk leuk. Maar ik een orkest, zeg ik maar zeggen, velerlei smaken. Dus ze doen klassieke programma's. Mijn strikkers, Marcel en Marcelli, contrabas. Maar aan de andere kant is het een soort metropool samenstelling, mijn band erachter. Dus ze doen van alles en nog wat. En dat Malagueña, dat is dan in een iets modernere versie. Dus dat is wel heel leuk. Je slaat in hart leven van oer, in positieve opzicht. Ja, in positief opzicht, hè. Prachtige opname van het Stedelijk Muziekkorps Snits. En mijn gast zei het al even, er zitten proot muzikale vreun hierin. Vandaar dat ik even naar voren halen en draaien. Tjeerd Verbeek, mooi dat er even best. Koninklijk onderskiën. Hoe wie dat trouwens? Weer dat een verrassing of niet? Ja. Ik ben er helemaal verstuiveren van, Willem. Ik wist vanzelf van niks. En ze hingen dat al je man elkaar voorbak Ja, dat was vanzelf. altijd stiekem, hè? Ja, die vereniging die bestond 100 jaar. Het weer hun jubileumconcert. En mijn vrouw die ding al heel zenuwachtig hoor wat ik dan aan hem moest. Dan moest hij moet wel even creëren. En die begon ze, ja, maar dan moest om denken. En ik, wanneer als die verklaaien moest na die repetitie, na die soundcheck, dan kom ik wel even. Ik kom wel even. Dus die. En ja, ik zeg meestal opeens, die zeg ik van tevoren bij die, wat een receptie. Maar een tentoonstelling, het fotomateriaal en zo. En dan zie ik meestal en denk, hoe kan die daar nou komen? Wat heeft dat nou voor zin? En toen kwam er nog een jochie bij. Nee, ik wist nog van niks.
Nou, dus dan weer dat. Maar ik zie de burgemeester, die zeg ik zit. Janne Wietske de Vries van Zuidwest-Friesland. Maar ja, ze kregen dat hier iets van Grutschen. Ze kregen de koninklijke erepenning van die vereniging. Dus ik denk, daarom zit die burgemeester daar. Logisch, hier in de straat. Ja, precies. Nou, dus daar hik ik verder net eens zitten. Daar is Janne Wietske die is er. En ja, dat concert, dat wist ze wat oud rond. En ja, toen komt nog dan we nog een keer dat spreek katheterke, dat we er nog een keer naar voren erin zetten. Ja, maar wij zijn er dan net. En nou, ik zou zitten, een van die muzikanten, die stokte dan. Nou, ik zou misschien wel eens het laatste nummer wel dirigeren. Ik dacht, het niet. Ik denk, oh god, nee, het zal dan net. Ja. En nou ja, dus het weer wel een complete verrassing van mij, ja. Maar wat was nou major soldaat in Oranje? Nee. Ik ben lid in de orde van Oranje Nassau. Ja. Je kan een ridder worden, Willem, maar ik ben gewoon lid in de orde van Oranje Nassau. Je zit al in heel ingewikkelde titels. Ja, nee, maar lid in de orde van Oranje Nassau. Speeltje erbij. Ja, speeltje. Ja, dat speeltje, dat is het belangrijkste. Hè? Ja, dat was ook al wat inleveren. Ja, dat moet wel, had ik er net mee ben, maar dat inleveren. Ja, heel raar. Het zal al even wat. Mooie erkenning. Doet het site. Ja, het ding meer wel wat. Het ding meer wel wat, ja. Ik bedoel maar, ja. En ze zitten, ja, maar nou, er willen dan op van wat herstel je wel nadien. Ja, ik weet niet, wat ik krijg zal je er al in. En het gebeurt gewoon zo. En dat je je eigen drive hebt, er moet altijd wat nice gebeuren. Dus doe je ding. En je bedaart die weer via al die dingen. Je bedaart die weer in wat oors en alles. Het hier altijd mijn meesten te maken. En het hier altijd mijn jeugd te maken. Dat is ik nou hier van mijn passies. En eigenlijk steeds meer woorden ik gaande waar mijn werk ons aan muziekschool en dat lees je aan. Dat is gewoon een passie. Nee. Nee. Al die band die ben oors en ik ben nou nog bij het Stedelijk Muziekkorps. Dat is ook de enige club dat ik dat verdoog. Maar dan ben ik bijvoorbeeld in Juster ben ik weer starten maar de volgende lichting die er dan muzikant worden zal. Dus dan ben ik wat 10 bandjes van hier of 10 die komen al hier zitten. Nou Pieter. Ik heb Pieter helemaal niet jongen, want die is nou op die muziekschool zitten. Let eens wat jij jong. En nou, dus ik maar zeggen, daar ben we een peer op klarinet, een peer onderavond maar een saxofoon, maar een bow, een peer maar trompet. Nou, daar bak ik dan wat van, zeg maar zeggen. Daar maak ik dan wel eens een orkestje van. En nou, dat vind ik gewoon geweldig om daar maar te beginnen. Groeien, denk ik, hè? Dat is het, hè. En als die band als een feestje dat ervaren, dan ben ik een blij mens. Is dat een beetje de heilige graal? De lol in het muziekmeid oer brengen? Ja. Het gaat er net om, als je dus maar een wedstrijd maakt, nog een concours of zo wat heen. Natuurlijk moet dat wel op de tijd, maar het gaat er om dat die mensen van hunzelf een leuk gevoel hebben. Er is nou in Friesland een beweging, dat Guus Piksma dan uit Sneeds, die doet dat dan, die zei van, nou, je moet eerst maar die mensen plezier bijbrengen met een instrument. Dus die mensen die hebben vroeger nooit een instrument bespelen. Die komen op hun 50ste, 54ste, die komen ja, nou, ik zou toch eigenlijk ik eens een keer muziekmaatje willen. En wat is er nou leuker om dat masje naar hand te doen. Dus dat Guus, weet je wat, je hem schroeven even in bij die heeft dan wat administratieve mensen daarvoor, zeg maar. Je hem schroeven even in en dan beginnen we. En hij begint gewoon, en die mensen, ja, het is eerst wel heel simpel. Maar het begint gewoon. Dus ik die mensen op die leeftijd vind het prachtig. Nooit hoort dus. Ja, en er is helemaal geen ambitie om daar nou fantastisch concerten te doen. Dat ken vanzelf ik net. Ik ben maar, je wordt wat ouder, alles om te leren. Dat gaat ik wat trager en zo. Daar gaat het helemaal niet om. En zo ben die band, maar die mensen gaan wel heel blij voor. En zo is het met die band niet. Die band die beginnen. En nou ja, daar hebben we natuurlijk wel wat ambitie mee. Maar de lesmethodiek, even professioneel doen. Dat moet verhoren tradieren. Het is vaak een trendsboom. Dat er weer een andere visie op onderwijs is. En hoe doe je dat? Ja. Dat golfbewegingen? Dat ken ik eigenlijk net zeggen. Je verhoorde zelf ik natuurlijk, maar de tijd. Ja. En dan moet ik wel eerlijk zeggen. Strenger worden tradieren? Nee. Juist net. De motivatie is door verschillende dingen te triggeren.
ja, dat is wel iets wat bijvoorbeeld per 4 verhoren. Dat zit altijd beweging in. En hoe dat vroeger ging, ja, dat vind ik natuurlijk net altijd lekker inspirerend. Old school, daar roepen wij dan. Ja, de old school. Ik bedoel, ik ken nog maar Jaap van Zweden, een topviolist. Jaap van Zweden die gaat naar New York. En zeg maar, daar zit ze al hier in een rondte. Ja, het is eigenlijk een afvalrace. Ik maar zeggen, de eerste, de beste die een PV maken, zeg maar zeggen, die wordt bedankt. Bedankt dat u er was. Klaar is Kees. Dus dat is dan old school. Maar daar moet je natuurlijk, daar moet je daar net mee omkomen. Maar er zit natuurlijk wel een bepaalde ontwikkeling zit erin, die je wil hanteren moet. En dat kan je natuurlijk vertalen naar de tijd. Maar ik heb 4 jaar gelezen op een conservatorium van Grijns. En ik denk dat op mijn eigen manier, maar het gaat in eerste instantie gaat het om motivatie. Nou, en dan gaat het natuurlijk om werkmethodes. En dat verhoort nooit, maar je moet het wel aanpassen onder de tijd. Nou ja, een conservatorium, dat is geen kattenpis. Nee, dat is wel zo, maar iedereen die gaat erheen om een geweldige instrumentalist te zijn, maar het moet ik... het vak lesjan, dat is echt een specialiteit. En met name die methodiek, dat is een ondergeschoven kind. Op een hele hoop conservatoria is dat zaak gewoon. Er wordt een topmuzikus, die wordt onderlutsen om les te gaan. En moet daar vaak ik methodiek gaan. Ja, en dat is dan een beetje wat een ondergeschoven kind. Dat hebben ze zelf in het iets van niet. Dan beginnen ze pas op dat moment na te denken van... Hey, hoe wie dat vroeger? Ja, die bedaar je dan in dat old school. Ik ga die oude boeken eens even van stapel en dan zie ik eens even wat ik helemaal ken. Maar zo werkt dat dus net. Er zit een groot verschil in tussen je docentschap, zeg maar even in snits. Het werd het antwoord al en natuurlijk zo'n conservatorium neem ik gewoon. Of in toch een beetje dezelfde methodiek. Al hij het bij totaal oren meestal te krijgen. Ja, wel, maar in snits daar zit echt wel een steltje wat ze doen, hè? Echt wel. Dat is eigenlijk op alle gebied. Ja, er zitten natuurlijk wel eens wat minder gemotiveerde mensen tussen. Dat hoor je toch. En ja, ik wie er eigenlijk, met name de laatste 25 jaar, heb ik alleen een modellesje. Meer boek ik net, want daar ben omheen van mij te volle werkzaamheden. Maar dat wie wel, dat wie echt een heel gemotiveerd stel. Daarom is die muziekschool er ik nog. Dus, in Nederland weer een aantal jaren waarom wie er nog 200 muziekscholen. Later nou terug het hele land nog eens een keer een 20, 25 was, maar dat is het wel. Ontzettende kaalslag. Ja, ontzettend. Net alleen het trots subsidies en zo. Maar Dat denk ik wel. Natuurlijk, de overheid had er verschrikkelijk op bezuinigen en überhaupt het muziekonderwijs, laten we eerlijk zijn. Ja. Maar er is echt een cultuur die nou, in snits bestaat het nog. Ja, maar dat komt ik trots op het management, hè? Ik bedoel, je moet een slimme manager hebben. Ik bedoel, maar wij aardig koppig wezen. Ja, maar ik de band nog naar je touw weten te lopen. Ja, en zien dat Giet hetzelfde verhaal natuurlijk. Ja, maar zeg maar ze dus in snits, dat is mijn grote vriend Luwe Toren, die het hier een directeur wist van 94, 94. En ja, die was zo slim om alle disciplines op cultuurgebied werd subsidie onverleend worden. Om dat te bundelen, om daar een bepaalde synergie in te krijgen. In het atrium, hè? Ja, in het atrium. Dus ik moet zeggen, het weer muziek en dansschool. Zo ben ik daar ooit in Saint-Vincent van de vorige eeuw ben ik daar ooit in bedarren. Maar die hellen daarbij, dus muziek en dansschool, dat weer dan ballet, alleen maar ballet. Maar die hellen beeldende vorming, hellen die erbij. Schildering, klaaien, fotografie, die hebben dat maar. Die hellen daarbij theater. Dus een eigen theateropleiding. Maar Irene Martin, Must. Nou ja, dat is een begrip in Friesland. Door de hele regio komen die band, die komen bij die theaterskwallen. En die muziek.
De popafdeling die draait goed. Ik neem er maar wat. Er is contact met de basiskwal om aan VTN. Ja, als je die dingen al hier bundelen, dan is er dus één instituut wat die gemeente dan subsidiëren moet. En als je dan niet, dan zorg je dat er dus voorzieningen binnen in de vorm van zo'n mooi gebouw. En dat je naar het theater, ja, dan ga je het natuurlijk maken. En dat is eigenlijk toch wel een van Lewis zijn verdienst. Al wel maar het heel leeg Ja, precies. En En dan... dan ik een uitdaging. Hey, daar wil ik bij jaren, daar wil ik heen. Precies. Dat wil ik echt. Nou, precies. Want dat is het vaak toch? Ja, nou ja. Maar als je tot die conclusie kwamen we beide al muzikanten met vaak geen net goede managers. En dat het waarschijnlijk toch ik in je maai van de oorzaken is dat een hele hoop van die instituten omvallen ben. Hè? En dat je dus slim aanpakken, zodat dat dus iets niets gebeurd is, dan kan je al heel veel komen. Het kind dus wel. Ja. Ja. Muziek, in dit geval van Mathilde Santing. Ja. Vind ik persoonlijk een hele goede zangeres. Geweldig. Ik moet zeggen, ze ik ook 3 keer komen in Noorwegen. Net dwarsig, maar elke keer gaan we het net terug. Dus er staat nog op mijn lijstje. Ja, ik zul zeker. net jonger op. Ja, nee, maar dat is het. Hè. Dus dit zal een opname wezen van wel een jaar of 10 jaar dient. Ja. Maar dus. Wonderful Life, Ja. maar waarom specifiek Mathilde Santing? Ja, maar die is maar de behandeling van vooral balladnummers. Die is zo creatief. Hè? En ik het arrangement wat er omheen zit, nou, dat vind ik weergaloos. Dus vandaar. Dat Ja, ik en denk dat- ongelooflijk. En als ze zich eigenwijs op een goede manier. Ja. Altijd kiezen voor haar eigen creatieve lijn. Ja. Ja. Voor mij is het direct nooit echt van afwijking. Ah ja, Willem, nergens om. Ik bedoel, maar dat wist zelf wel hoe het gaat. Als je als nijtalent komen. Ik ken dat dan, maar die jongens zegt dat ik wil mooi maken. Dan maken ze zichzelf, dan winnen ze zelf heel creatief aan de gang. Maar dan weer een door de producer, dan moest wat horen. En dan weer een muzikant die voldong net. Dan weer een gitaarpartijtje weer ergens toch een beroemdheid inspelen. En zo. Maar dat is altijd heel moeilijk. Maar sokken. Ed Sheeran is ik zou beginnen. Ik bedoel, maar die ding zijn eigen ding zit. Je hebt van mij wat. Ik doe mijn eigen ding wel. En ja, zeg al wat er dus geweldig yield om verzinnen wordt. Dan zeggen al die producers zich op hun neus, maar die had het wond. En zo ben er, hè? Die Collier, een vocalist, die doet alles vocaal, ik moet zeggen, echt instrumentale dingen. Maar die is het er net aan. En zij is Mathilde Santing, dus ik wil er gewoon. Geweldig. Here I go. Mooi nummer. En nog mooiere zangeres vind ik zelf. Mathilde Ja. Santing, Wonderful Life. Zeker, ja. Het staat op het lijstje, want ja, dat vreeg je dan onder een gast. Zo je een stuk of 5 platen uit ziekje willen. En Zeer Verbeek zei, dan wil ik Mathilde Santing jaren. En ik snap het wel. Ja. Een stem, maar ook hoe ze ermee omgaan. Ja, Musicaliteit. ja. Goede muzikanten, daar Ja. vaak bij. Ja. Dit is van een liefhebber dus wel. Ja, het summen. dat vind ik geweldig. Hè? De creativiteit. Hè? Dat het net al hier precies is, zeg ik maar zeggen, maar dat ze hun eigen geluid erin houden. Dat is het. Hè, ik bedoel, maar hoe zeg je, de kopieën en de covers, dat komt al wel. Maar als er echt wat maar gebeurt, ja, dan dat is het. Ja, dan kun je nog zo'n Ja. dure computers en software hebben, maar dit is prachtig. gewoon echt. Hè? Ja, dat is echt. Ja, precies, ja. Hoe zit je hem in die digitale muzikale wereld eigenlijk? Maar die muziekvereniging? Ja, misschien ook met software, het zelf produceren. De muziekwereld is natuurlijk wel enorm verdemocratiseerd bij de hele digitalisering. Ja, nou, dat is wel zo. Maar Maar van je af. ja, nou, van mij wel, hè. Van mij wel. Je doet wel eens wat en soms dan is er wel... ik zeg dat dan bij van mijn jongens, die doen dan hun eigen optreden en die digitaal liet die wat dingen mooi draaien en zo wat. En dat Een generatie, hè? ja, het is een oude generatie. Hast jij wat mee of net? Of? Jawel, ja, beslist wel. Ja, sommige dingen dat vind ik erg mooi. Maar soms dan juist, bijvoorbeeld in die rapperswereld, dat werkt helemaal op dat soort dingen. En soms dan juist dat dat is toch wel heel creatief ding. Maar een hele hoop dingen, ja, dat is ik maar, ja, dat is heel simpel als achtergrond. En dat is, misschien ben ik er wat oud voor, maar de goede dingen, dat klinkt wel waarderen. Dus het zit net zo in uw blazenswereld, moet ik zeggen. Dat, soms wel wat.
Hè? Soms wordt het wat introduceerd in uw wereld, maar weinig, hè? Weinig. Analoog. Analoog. Old school. Ja, old school. En dan is die jongen en dan krijg je volgens mij weer trompet, hè? Ja. Die is als eerste. Ja. Ja. Waarom trompet? Weer toeval? Ja, hoe moet ik het zeggen? Ik kan Willem. nog niet eens zien hollen netje en dat een trompetist. Nee. Nou ja, laat ik het zo zeggen dat als jonkje ging ik dan naar mijn omke, iets. In van mijn jongen zit ik iets. Maar ik ging naar mijn omke. Zat nou, doe kist van een beetje, volgens mij best wel muzikaal. Dus ik begon met mij de blokfluit spelen. Hij speelde zelfs op saxofoon. Nou, dan weer in dat waren weer Wieber en Valken, maar dan moest hij jongen een trompetje aan. En dat het dezelfde was, ik bijvoorbeeld zelf spelen. Dat begon met trompet dus. Ja, begon met trompet, ja. Begon met trompet, ja. Ja. Hoe dat wordt in het begin? Ja, dat lijkt me wel eigenlijk. Dat lijkt me wel. En ja, dat thuis dat een beetje in je werkt, dan is het net... Nee, maar dat ken je bij wijze van spreken achterna je hele leven wel beïnvloeden. Dat op Ja. dit moment even net goed valt. Nee. En dat het een wrakseling wordt. Ja, Dan dan... het allemaal het voetbal. Ja, precies. Nou ja, dat hield Maar hoe misschien... zie je dat thuis? Wat speelt thuis Ja, de muziek een rol? ja, absoluut. Mijn mem die stimuleerde dat heel wat. En, Speelden ze zelf ook of wat de muziek draait? ja, mijn mem die zong. En die draaide een hele hoop muziek. En die altijd, zeg maar, die weer echt klassiek georiënteerd. Dat vond ze prachtig. Klassiek. Ja, maar ze had zelf nooit. Ze kon net bij de muziekvereniging dat we vroeger nog een mannenwereld. Hè, en ze hier dat wel wilt, maar want mijn paken die dat ik. Hè. Maar bij mij thuis spelen ze alweer. 12 van mijn broers spelen trompet, er speelde iemand trombone. Mijn oudste zus die speelde saxofoon. En wij zitten machinaal mij op die muziekvereniging. Nou, dat weer je wereld, zeg maar zeggen. Dus tussen, en dat werd ik gestimuleerd. En dat weer een goede muziekvereniging, dat weer al die keurige. Dan zie je dat best opgegroeid in Orgewee, hè? Ja, Orgewee, ja. Wel mooi part van Friesland. Ja, mooi part van Friesland. Ja, daar ben ik net geboren. Ja. Ik ben in Canada geboren, dus dat heeft niks voor. Ah, dat is de eerste fjouwer hier, toch? Ja, dat weer. Want die tweede naam is ook Irwin. Ja, Irwin. Ja. Want ja, zeg maar. Is het bij Canada alweer dat een vage herinnering de eerste fjouwer hier? Vage herinnering. Hè? Dus ik wilde nog graag wel waar eens even heen. Daar gaat het net om. Maar, Welke hoeken van Canada? Hamilton, Ontario. Hè? Hamilton, Ontario. Maar wij zoon van immigranten die hier bij wij kwamen. Hoe zit het daar? Ja, nou, mijn ouders die emigreerden na de oorlog, zeg maar. Zou ze volgen, hè? Ja, dat is in de jaren 50. Ik uit Friesland wij? Ja, uit Friesland wij. Die kom ik bij de Van Aardigen en die bedaan in, die lokken uit avontuur wil, zeg maar zeggen. En ja, dat werd toen een hele immigranten golf. En hij weer technicus, hij zit in de metaal. Hij had daar in Hamilton, dat weer echt een industriestad, net een mooi stadje. Iets van Antwerpen, van 25 jaar waarom, Gries en industrie. Hij had in de biokfabrieken werken, in de autofabrieken. Dus, nou ja. Maar ja, na een aantal jaren wordt het hier wat beter. En toen is het dus even omgeend. Dus, Langs me, heimwee? ja, dat ik er. Nou? Kun je nog iets van herinneren? Traaien, fjouwer? Nee. Dat is vaak zo'n breekpunt als je wat ouder bent en dan... Het begint vaak van je fjouwer, vijfde. Ja, nee. De reis net. Nee, echt niet. Geen keer van op. Nee, je scheer voorop. Je een trauma van ongehouden. Nee. Bands, popmuziek in de jeugd, puberteit? Ja, dorpsleven? nee. Ik big band en er is even een blaaspartijtje bij een popgroep en weet je dan niet maar bij bedans, ik maar zeggen, maar dus wel breed. Salsa bandje, dat soort dingen. Ja. Hè? Dus net alleen die muziekverenigingen, dus wel breder georiënteerd, zeg maar zeggen. Wat weer het belangrijke punt om trots te gaan in de muziek en dan echt serieus? Ja, Er is vaak zo'n moment dat je denkt, wat wil ik met mijn leven? Ja, nou ja, ik denk wat mij om wat wedstrijden sa en zegt, nou die jongen die kan misschien wel naar het conservatorium en dat stimuleerde mijn leraar van Doe Wieber de Valken, maar die stimuleerde dat ik. Dus, Hoe is dat zo, hè?
Ja, ik hier wel dat het eigenlijk wel heel betiert mijn doel wat weest, zeg maar zeggen. Ik wist net correct had het nou instrumentaal worden zo of wat ik nou dirigent worden zo of dat ik in de popmuziek bedaar zo en daar misschien wat oorinstrumenten ik nog bij speel zo of zo. Dat wist ik in net. de muziek, dat is wel... Ja, dat ik wil in Hollen, ja. Dat ik wil in Hollen. Ja. Ja, dan ben we een peri verder, hè? Ja, Peri verder, ja. We zitten in de studio in Ljouwert. Ja, en precies. dan geven we wat draaien van It's Verbeek. Ja. De zoon. Ja. Dat is uw jongste zoon. En als je het dan wat horen keuzes maken, maar zeg maar zeggen, hij weet toch wel heel betiet wie er echt heel knap aan het spelen en hij hier een mooie stem. En hij heeft hier in Noorderwien live, het er eens een keer geweest. En ik denk dat vind ik dan wel heel aardig om daar van jaren wat van te jaren. Hè? 2 jongens aan? Wij hebben 2 jongens. Ja. En hoor ik in de muziek? Nee. Die doet heel wat horen. Martial arts. Dus, hij is handhaver. En heel wel vak, hè? Sportief in ieder geval. Sportief, ja, zeker. Ja. We geven draaien. It's Verbeek. Inderdaad, de song van And Don't Know Why. I waited till I saw the sun. I don't know why I didn't come. It's Verbeek, met een prachtige opname. Zit ik er voor me even bij. Vers, het festival is natuurlijk elke keer in Snits. Ja. En, via zo'n festival komt er ook van alles nog binnen hier bij de omroep. En dan jij de song van mijn gast. Ja, leuk hè? Het zit er al haast weer op, het hele oeren. Even naar het listje van was op dit tijd nog Dorst. Groot Harmonieorkest van de Vereniging On The Move, jeugdorkest. Ja. Keep Going. Het opstaaporkest hier erachter. Concordia, De Jouwer. En hartstikke nog even Ad Imper in Excelsior Nederland. Klopt dit listje of net? Nederland, dat is onderhand. Dat weet je natuurlijk. Maar wel heel leuk, hè? Wel heel leuk. Ik kwam daar... Maar die had wel een drokke weekend, denk ik, zo'n listje, of net? Ja. Nou ja, ik werk hier nu nog 2 dagen, zeg ik maar zeggen. Dus die orkest niet zit, dat ook op 1 dag. Jouren dat ook ik op 1 dag, zeg ik maar zeggen. Ik jou nog een paar uurtjes les. Voor de leuk, zeg ik maar zeggen, wat talentvolle. Wat is die model, ja? Als pensionaris, je hebt het kuieren. Ik doe wel wat oren dingen, ik sport wat en ik ren wat met de vrouw, ze mijn curry en dat soort dingen. Hè. Ik ben wat meer thuis, ik knutsel wat, maar ik studeer dan wat. Ik studeer eigenlijk altijd. En er is wat meer tijd om na te denken over wat naar evenementen en dat soort dingen. Zeg ik maar zeggen. Maar er is gelukkig wel wat meer tijd. Ja. En jij hebt iets aan mijn werkweken dat we bij wijze van spreken zanden horen. Dat we hier een uitzondering, dat we eigenlijk meer regel dan uitzondering. En nu is het misschien 25, 30. Dus dat is wel leuk. Ja, dat is wel leuk. Als pensionaris. Dat zei ik ook wel. Je moet dus wat uitvinden. Nou, eens even van kok spelen en zo. Dat ontlest mijn vrouw wat. Het bevalt dus wel. Dat is nog wel tijd. Ik ben niet wel mooi west. Op een gegeven moment is het gewoon kleer. Nou, ja. Je heb ik eens even je handen vrij om wat andere dingen te doen. Ik ben een vervelende lezer en dan heb je daar eens even tijd voor. Je ziet eens wat vrienden op dat wij vroeger werken. Is het concertganger? Ja, en daar weet ik nog een tijd voor, mag ik eerlijk zeggen. Je hebt een moment dat de concert, je moest niet hem zelf, denk ik, vaak een paard. Ja, na een weekje dan ging ik eventjes naar Amsterdam, maar Eleonore, mijn vrouw. En dan hebben we wat leuke dingen uitgezocht. Barbara Hennigan, de voormalige sopraan, die maakt daar opwachting in een concertgebouw voor het eerst. En daar gaan we dan heen. En dat is dan wel leuk. Een neefje van mij, die had ze als protégé, Ralf. Ralf die dirigeert ik al, eigenlijk op vrij niveau en die hoop ik dat ik weer even te treffen. En zo is de ziekte een beetje door de hele familie. Ja, sloopt, zeg maar, Willem. Zo'n concertgebouw, dat is fantastisch natuurlijk. Ja, prachtig.
prachtig. Dus nog hij daar eens even tijd voor en dat heeft eigenlijk nog nooit tijd van geweest. En dankzij de vrouw onder het chanson dus. Ja, die had dat mazel opstaan en dan zit het, dan moest even weer, dat wie dan die serie van Matthijs van Nieuwkerk. Ik heb ze al je jongen, al die afleveringen. En ja, nou, er is natuurlijk nog wel wat commotie om de man. Dat vind ik eigenlijk wel heel spietig. Maar goed, Sagiet dat dan. En ja, dat springt dan natuurlijk de hele pers die springt erop in. Maar dat vind ik dan wel heel jammer. Hè? Want dat is een man met grote kwaliteiten. En ja, Nou ja, muziekprogramma, live muziek op zaterdag. Met jong talent. Ja, maar geweldig man. Geweldig. We zijn wel als muziekliefhebbers wel weer eigenlijk een dubbel podium kwijt. Ja, nou dat vind ik, hè. Dat het zien weergaan net. En ik vind dat we dat alleen nog in Nederland hebben. Dus dat we dan iemand die had dat idee natuurlijk lanceert op een zeker moment. En, maar hij had dat geweldig vormjond. En zeg maar, hij wint niet alleen een presentator, maar ik de hele inhoud. Nou ja, dat vind ik gewoon inspirerend. Het is jammer dat dat nog zo giend is. En ja, natuurlijk moet hij wel oorlog van wezen. Maar die hele hype wat er nou omheen speelt, dat is wel spietig, hè? Dat is wel spietig. Ja, ben ik bij meer. Ja. Absoluut. Ja. We draaien nog hier een stuk, noemer, Tim, kijk hoe je het nemen willen. The Lord of the Rings. Ja, dat heb ik even mooi om te willen, want ik ben een jaar of 10, 11 ben ik dirigent geweest van de Friese Jeugdharmonie. En dat was toch ik wel een heel inspirerend orkest. Daar kwam eigenlijk alles wat harmonie-minded wie, dat kwam spelen bij dat orkest. En wij hadden een proefspel, we hadden alleen de besten, zeg ik maar zeggen. En ja, dat was gewoon een geweldig orkest. Dus wij spelen The Lord of the Rings, de eerste symfonie van Johan de Meij in de jaren 90. Nou, ik zou zien Johan de komst even buis op repetitie. Johan kwam buis op repetitie. Ja, hij zei dat het nooit de bedoeling was dat een amateurorkest spelen, jong. Hij zei, nou binnen er wel wat meer orkesten die dat spelen. Ik maar zeggen, maar doe nog net. En nou, wij spelen dat. Nou, hij zei, dit is fantastisch. Dus we hadden een heel rondje door Noord-Nederland. Maar dat orkest dat bestond uit 80 hele talentvolle muzikanten. Van heel Friesland. We hadden 1 keer in 14 dagen repetitie. En nou, ze waren gek, maar dat orkest, ze kwam moa's. Er werden nog hard gerookt in die tijd. Ik weet nog, die hele romte daarachter. Ja, voor het kon net zien wie erachter nog in die romte zitten. Maar ze spelen het weer fantastisch. En dat weer een beetje saluwen. Nou, je komt maar hier repeteren, dan is dat ons huisorkest. Want dan weer dus van die muziekschool uit weer nog net zijn volle eigen ensembles. Op dat gebied hebben we af en toe een concert van dat. Dus dat weer een beetje huisorkest. Waar we de faciliteiten wij broeken daar van die muziek. Dus daar gingen wij die repetitie. En jongens, om 12 woorden, dan doe ik de laatste uit de kroeg was ik maar zeggen, dan na de repetitie, dan ging de hele zaak, die ging uit de sneeuw. Dat was een geweldige tijd. Ja, maar die spelen dus dit. En die hele symfonie, dat door het 3 kwartier, maar nou, fantastisch om te doen. Ja, Dank u wel. Ja, oké.